Dit is de podcast van Omroep Friesland. Goedemiddag, welkom bij Bureau de Vries. Het Nijsforum is onbar. In de tweede uur van het programma zit de actualiteit centraal. En we praten daarover met drie meesken om tafel. Janne Wietske de Vries, burgemeester van de gemeente Zuidwest-Friesland. Arjen Lond, hij is oud ondernemer en ik nog honorair consul van Israël. En ik om tafel Harry Bevers, Tweede Kamerlid van de VVD. De situatie in het Midden-Oosten, de lelielijn die het op dit spoor lijkt te komen. En waar moeten al die nieuwe huizen komen en waar zullen ze bouwen? Het zijn zaken die ik dadelijk aan ga voorlezen. Welkom bij het Nijsforum. Omroep Friesland. Bureau de Vries. Janne Wietske de Vries, eerst maar even. Lokweeske mij de werkbeneming. Ja. Nog een cijfer. Ja, prachtig hè? Ja, nou ja, Jos is prachtig, maar er ben ik wel eens vacature voor burgemeestersposten. En daar kan ze kwalijk meestal verkrijgen. Ja, dat vind ik heel spittig. Dus ik dacht ik niet oors als het ambt te promoten. En ik zie ook altijd goed om je heen ook mensen te komen van ik denk, nou, daar soort wel nieuwsgierig van wezen kennen. Die noeg ik wel eens uit om een dag maar met mij erin. Om zo even er maar echt maar in de kunde te komen. Want het is echt een prachtig ambt. Als je een goede match bent, maar het gebied west al burgemeester wezen meest. Ja, je strielde dat ik altijd uit. In orenfuncties trouwens ik. Maar die skaatkant is er toch ik van meesten die je 24 horen lijst weten te vinden en lastig vallen. Die je bedriegen, die je te nij komen. Ja, maar er zit zoveel moois tjenoer. Dus die balans zit er echt in. Maar het klopt, er best wel hele dagen, 24 uur lang, best wel bereikbaar en beschikbaar voor de inwoners. En er gebeurt natuurlijk van alles. Maar de kerst zoveel op het zitten. En ja, dat vind ik prachtig. Dus ik ga een hele soort om bij trots te gaan. Ja. En ik vond het heel mooi om te vernemen hoe dat dan droegen wordt in de riet. Ja, dat vind ik blij dat je bleun. Dat is mooi om te vernemen, dat snap ik. Ja. Jonker, jou zit Arjen Lond. Hij is oud bouwondernemer. Of maakt dat oud maar voortlitten? Nou, laat maar weg. Ja? Je bent nog Ik voel me nog jong en fris en fruitig, maar natuurlijk het bedrijf Lons wat ik 40 jaar gediend heb, dat is nou in handen van mijn zoon. En dus ik doe wat andere dingen, maar ik ben een oud bouwondernemer. Maar je bent er wel bij belutsen, toch? Nee, eigenlijk niet. Oh. Nee. Hier nog een mailadres keppelen om Lond. Ja, dat is wel handig. Dat is nog wel handig. Ja. A.Lons. Dat is nog handig. Natuurlijk, soms heb ik nog wat moeite met de zaak, maar over het algemeen is er een nieuwe directieteam met mijn zoon en die had een directeur en een prachtig managementteam en die redden zich uitstekend. Ja. Kan ik niks meer naartoe voegen. Altijd alleen nog maar over de bouw en zei gewoon hier we beter je zoon uit nu kennen. Maar je gaat nog een orenfunctie. Precies. Je bent ik nog honorair consul van Israël. Klopt, ja. Wat is dat? Ja, dat is een functie, allereerst een vrijwilligersfunctie en ook een vraagfunctie. Ik ben dat al vanaf 2016, dus al dik 7 jaar al. En ik ben in de tijd voor de toenmalige ambassadeur van Israël vroegen om voor Noord-Nederland, dus mijn gebied is Friesland, Groningen, Drenthe en Overijssel, om daar honorair consul te wezen. En wat betekent dan nou dat ik eigenlijk een beetje naast de ambassadeur leef en sta. En als de ambassadeur van Israël naar het noorden toe komt, dan ben ik er vaak bij officiële bezoeken, bij de commissaris van de koningin of een burgemeester van de stad of Universiteit Groningen kan we regelmatig gaan. Met dat soort dingen vergezel ik hem dan. Een paar jaar geleden, Janne Wietske, hebben we bij hem Yad Vashem onderscheiding had. Ja, die ook klopt. regelmatig mensen in het noorden die dus postuum een onderscheiding krijgen. En mag het dan ook namens de staat Israël bijwezen. Ja. Maar het is net zo dat als ik wat met mijn paspoort ga en ik wil naar Israël, dat ik dan even bij jou deel, maar om wat praktische zaken te regelen. De consulaire taken worden allemaal in Den Haag heen. Ik bemiddel soms wel met mensen. Maar ben je een soort vastzitter van de fanclub dan, van Israël? Nee, ook niet. Nee, het is een hele bijzondere functie, maar ik ben ook niet voorzitter, ik ben niks. Maar het is een eervolle functie, maar het jouwt wel om dat jou het waarom klopt voor Israël. Precies, en daar heb ik misschien straks nog wel over, maar dat, die zit er wel, ja. Nou, ik tafel dus Tweede Kamerlid Harry Bevers. Ja, even boetenbeeld als Kamerlid, maar toch dat wat meeste collega's troskoden nee een post in het kabinet, toch weer in de Tweede Kamer. Nou, ik mag ook wensen daarmee. Dankjewel. Je partij zit dus ik in de coalitie. Klopt. Ja. Hoe vind je zelf dat het gaat?
Het is een nieuwe dynamiek. Als ik het zelf kan vergelijken met de vorige periode, het is anders. Dat is ook logisch. Het is een ander uitgangspunt, andere partijen. Voor mij is het wel weer een soort thuiskomen. Ik heb ook mijn oude portefeuilles teruggekregen zoals ik die vorige periode had. Langdurige zorg en medische ethiek. Dat voelt heel vertrouwd. Daar ben ik ook hard mee aan het werk. Maar dit kabinet viel dat ik vertrouwd voor jou? Ja, ik denk dat het gewoon wel wat tijd nodig heeft om op zijn plek te komen. Maar op dit stuit zit je dan van daar zit ik echt een club waar ik volslijn achter sta. Nou, ik heb wel heel veel vertrouwen in Dick Schoof en eigenlijk ook wel in de mensen die er om hem heen zitten. Er zit natuurlijk een hele hoop mensen in die nog geen ervaring hebben met het besturen vanuit een ministers- of staatssecretarisfunctie. Die moet je ook even wat tijd geven. Zit je van het jou is het voordeel van de twijfel? Of zit je in vol vuur zin ik hierachter, dit is mijn kabinet? Ik ga er absoluut voor. Ik vind dit is het resultaat van verkiezingen en onderhandelingen. Ik maak onderdeel uit van een partij die daaraan meedoet. En ik vind dat als je hier instapt, dan doe je dat met volle overtuiging. En dan ook met de bedoeling om dat op een goede manier vorm te gaan geven. Dus dat is absoluut mijn intentie ook. Ja. Nou, we zullen zien hoe dat ontwikkelt in de rin van de tijd. We beginnen altijd met een rondje eigen nijs. Arjen Lont, wat wil je ook van de week opvallen? Ja, eigenlijk twee dingen. Ik vond het artikel van collega burgemeester Jan Zielstra wel heel bijzonder. Riepstra. Dat die nou nog geconfronteerd wordt. Een oude affaire van Noordwijk, de gemeente Noordwijkerhout waar die zitten. En dat denk ik van ik ken hem en ik ken hem als in mijn ogen een zeer integer, betrouwbaar persoon. En dat je dan nog na zoveel jaar geconfronteerd wordt met iets dat in het verleden oprakeld wordt, dat vind ik niet prettig. En ik moet bekijken, ik bemoei me er niet met hem, maar ik vind het wel heel vervelend dat je als bestuurder, die het natuurlijk in de openbaarheid opereert, en ik denk in alle transparantheid, maar iets ziet in zijn oude gemeente en dan probeert de volgende opvolger iets te informeren in alle vertrouwelijkheid, dat zo'n document nou pas in openbaarheid komt en dan er wat verzorgd wordt. Ik vind het jammer voor hem en ik hoop dat hij er goed voor weg komt, maar dat viel me wel op. Ja. Ik denk, jong. En het zit ik wel om bij wat ik correct als in Janne Wietske zei, van het is een kant van het Wargemasterskip waar je altijd rekening mee houden moet. Dat er altijd mensen binnen die misschien mij wat komen wat minder plezierig is. En die het misschien bij oren belangen mee hebben. Openbaar het bestuur. In principe vind ik hem wel goed. Maar ik denk soms moet je ook in het vertrouwen met elkaar bepaalde dingen bespreken kennen. Hoe zit ik met hem hoe voelt dat? En ik denk niet alles hoeft en kan in openbaarheid. Nee. Harry Bevers, wat wil jij opvallen, vooral van de week? Boeten al die oren dingen, daar we dadelijk ik nog horen. Nou, vooral een mooi artikel gisteren in de Leeuwarden Courant over het heel erg op mijn eigen portefeuille in de Tweede Kamer. Dat steeds meer verpleeghuizen een open deurenbeleid gaan houden voor mensen met dementie. Ja. En dat doen ze met behulp van techniek. En waarom vind ik dat nou zo belangrijk? Dat is vooral dat we begrijpen dat het voor mensen met dementie verschrikkelijk is om opgesloten te zitten. Dus als die deuren open kunnen, dat is alleen maar voordeel, denk ik. Je ziet ook wel, in het artikel wordt ook verwezen van er zitten ook wat risico's aan. Maar steeds meer mensen zeggen van dat is inherent aan het leven. Dus er kan mogelijk iets misgaan. Maar wat ik er ook mooi aan vind, is dat je in dat artikel heel goed ziet dat techniek, met name GPS-techniek, met trekkers, met dat soort zaken, mensen in staat worden geacht om op een veilige manier naar buiten te gaan, zo veilig mogelijk. En dat die techniek, want daar is wel eens wat misverstand over in de zorg, dat die techniek dus helpt om die kwaliteit van het leven van mensen te verbeteren. En dat vond ik gewoon een mooi stuk om te lezen. En de conclusies die daaruit kwamen waren goed om te zien. Ja, dat je had een soort mogelijkheden. Ik had zelf een zoon met een verstandelijke beperking. En die had ik een GPS-trekker. En het budget dat hij op het terrein van de instelling der wennet hem toch vrijer bewegen kan. Omdat er daar via toch een beetje in de gaten houden. Ja, van opsluiter wordt niemand beter, denk ik. Dus het is een hele mooie ontwikkeling. Had het net oorsken, maar precies. Had de mogelijkheden erbinnen. En die worden grutter met deze technische ontwikkelingen. Dan mag je daar zeker de broek van uitje. Ja, dan weet je wat wie daar opvallen.
Nou, twee dingen. En het eerste is een heel mooi listje. Werd ik mooi verrast deze week. Is de juster ik in de kranten. Het CBS had de gemeente Zuidwest-Friesland op nummer 4 zet van de meest gezellige gemeenten van Nederland. Gezellig. Ja, dat is... Dat we feestelijk gebied binnen, weten wij. Maar uw inwoners hebben dat zo scoort. Dus wij staan bij de top 4. Nou, dat is toch fantastisch. Vond ik mooi om even mooi te krijgen. En wat oors is dat van de week een analyse van het Planbureau voor de Leefomgeving naar boeten komen is. En dat gaat over hoe goed uw voorzieningen bereikbaar binnen met IPB vervier. Nou, ja. En dan blijkt dat belangrijke basisvoorzieningen zoals ziekenhuizen, onderwijsvoorzieningen steeds minder bereikbaar worden met IPB vervier. Meestal meer langer onderwijs. Precies, en dat is ook net voor elke keer meer betaalbaar. Nou, en wij zitten midden in een discussie over de streekziekenhuizen in Friesland. Nou, en uw ziekenhuis, daar binnen wij heel wies mee, het streekziekenhuis, het Antonius in Snit. En dat leidt haast jonken het station, busstation, jonken het MBO. Dus eigenlijk zitten wij het streekziekenhuis van de toekomst, dat bestiert al, namelijk in Snit. Dus zwaar je er allemaal voor dat exabluut, dat bereikbaar is en dat we die meer verviersvoorzieningen voor elke nie goed beschikbaar en betaalbaar vind je dan dicht, maar doe dat dan maar in Snits erbij. Nee, want zo, en dan kom ik op mijn oorpunt, en dat had ik mooi wenningbouw te krijgen. In Friesland hebben we een prachtige verdeling van een soort salmiakje. Daar heeft Ljouwert, Drachten, Heerenveen, Snit. Je leest schitterend verspreid over de provincie. Dat binnen onze stedelijke kern, daar binnen de grote voorzieningen, de ziekenhuizen, het onderwijs. Daar haast ik de vervoersknooppunten. Nou, dan ga je eigenlijk je infrastructuur steen. Dus ik denk, wij zijn nou zuinig op. En geen machinaal de verzwaring dat sterker wordt. En nou, daar concentreren we wentenbouw. Nou, ik vind dat een verstandige lijn van Friesland. Nou, we zullen zien hoe dat uitpakt, want hoe het kabinet met streekziekenhuizen omgeeft, daar binnen dieren volle zoals wat de moeder beleden had. Maar goed, dat dit we voorlopig nog even onder beschouwing, boetenbeschouwing, want we willen even naar de internationale politiek. We will do what we have to do to protect our country, and that means protect our future, and that means we will defeat Hamas, including in Rafah. We have no other choice. Gaza, dat is al één tragedie. Voeg daar niet de tragedie Libanon aan toe, want dan gaat de hele regio in vlammen op. Twee tragedies al in het Midden-Oosten en nee, alle gedachten nog wel volle meer. Het is de laatste tijd helemaal ontploft. Ben je nog altijd grutsk op Israël? Vreeg ik jou Lond als honorair consul? Ja, natuurlijk. Heel erg trots. Ik ben al heel lang betrokken bij de ontwikkelingen in Israël natuurlijk. En ik ken Israël lekker goed uit Nederland ken. Ik ben denk in bijna heel veel plekken in Israël wel geweest. Van het diepe zuiden tot het hoge noorden. Golan, Judea, Samaria, de Westbank, wat je dat noemen. Dus ik ken Israël. Ik ken de Israëlische mentaliteit. Ik ken een heel aantal bestuurders, een heel aantal burgemeesters ken ik daar. Ik ken het hart van Israël en dat spreekt mij aan, omdat het gewoon harde werkers ben ik ook altijd geweest. En ook mensen die fruit willen, maar ook mensen die echt vrede willen. Ja, maar dat zit boet een discussie. Ik dat ze vrede willen, maar de wijze waarop dat ze nou opereren en dan met name onder onviering van Netanyahu, daarvan zie ik altijd van, dat is de manier het samen het. Ik denk het wel, omdat ik de westerse denkwijze ken. Natuurlijk hier. Ik ben zelf ook westers democratisch. Maar ik ben er zo vaak geweest, het Midden-Oosten. Het Midden-Oosten is compleet een andere wereld dan hier. Men denkt anders, men handelt anders. Men acteert gewoon heel anders dan wij hier in het noorden. En Israël wil vrede hebben met zijn buren, met Gaza. Het heeft er notabene verlaten in 2007. Maar de andere partij moet dat ook willen. Maar als de andere partij niet wil, dan heb je een probleem. En je kan het niet toestaan, vind ik als bestuurder van een land, dat, noem 7 oktober maar recentelijk voorbeeld, dat er 1200 mensen oorslacht worden op een beestdag. Maar dat jouwt Israël dan het recht om een veelvoud daarvan ik als slachtoffer te meidje? Nou, niet een veelvoud ervan. Ik bedoel, zij doen, als ik dus kijk hoe het IDF opereert in Gaza.
nog steeds nog een beetje een been aan de kant. Hoe ze opereerd hebben vorige week in Libanon. Dat verdient een diep respect hoe zij dat doen. Omdat zij maar één doel hebben, willen dus niet strijden tegen de Palestijnen, maar tegen Hamas. We strijden niet tegen Libanon, maar tegen Hezbollah. Dat zijn allemaal bolwerken van Iran, proxyoorlogen, die maar één doel hebben. We willen Israël vernietigen. Dus niet accepteren, we willen hen vernietigen. Dat is het doel. Janne Witske de Vries bij jou in Grutskop, de wijze waarop Israël optreedt. Maar het is een ingewikkelde vraag. Hè? Want wij weten alle even veel vanuit de geschiedenis, vanuit de Tweede Wereldoorlog en alles wat daar generaties ontskeer en vertrieten onrecht is. We vielen alle voor Israël. En takkelijk denk ik dat maar het is zo complex dat er alleen nog maar diplomatieke oplossing uitkomen kan. En skoft alleen in de geschiedenis wie we zo dichtbij. He, met Rabin en Arafat, met Clinton. Iedereen herinnert hem die mooie foto. En door wie in de constructieve gesprekken wie er aan de gang. En dat is toch de waai om oplossingen voor de toekomst voor elkaar te krijgen. Want wat er nou gebeurt, dit zaait haat van generaties lang. Dit zit zo diep. Dus dan kerst het van nou, deze tafel kerst het net beoordelen. En daar heeft ook gelijk in. Het is een oren. Dus zet het maar diplomatieke oplossing. Maar resolutie, nee, resolutie. Ja, maar toch binnen Israël er altijd. Toch? Er komen er weer een wieze mensen bij elkaar en die vinden een construct waarmee je toch weer stapjes vooruit zetten gaan. Want het kind dit kind zo net. We komen, de risico's dat de Iran er maar bemoeien gaat, dat is levensgroot. Maar ze zien hoe dan de wraad in onstuurrekken. Dus er moeten diplomatieke oplossingen komen. En dat verkeer, is volle meer gaande als dat wij zien kennen. Daar hoor ik dan vertrouwen in. Want dat premier Schoof gaat er daar oproepen bij de VN van jongens aan tafel en daar moet een vredesoplossing komen. Ja, je kent wel zissen, maar hoe komt die daar? Nou ja, kijk, hij heeft daartoe opgeroepen. Volgens mij is dat wat iedereen het liefste zou zien. Maar de realiteit is natuurlijk wel, kijk, Hezbollah en Hamas die hoeven Israël niet aan te vallen. Dat is een keuze. En die keuze komt voort, jij zei het ook al, uit het doel van Hezbollah en Hamas is het vernietigen van de staat Israël en alle Joodse inwoners die daar aanwezig zijn. En dat Israël zich daar met hand en tand tegen verzet. Ik vind ook, jij gebruikt het woord trots, dat vind ik echt niet, dat is niet aan de orde. Het gaat om dat je begrijpt dat Israël zich verdedigt tegen dat soort organisaties. Is het proportioneel? Ja, dat is voor ons niet te beoordelen. Dat vind ik echt, dat is hier vanaf deze plek. Natuurlijk probeer je altijd proportioneel te reageren. Elke onschuldige dode in het Midden-Oosten is er één te veel. En uiteindelijk diplomatiek richting een oplossing waarbij zowel voor de Palestijnen als voor Israël men noemt dat ook wel de twee-staten-oplossing. Ja. Zorgen dat daar ruimte voor is. Maar de realiteit is natuurlijk wel dat Israël met militaire middelen probeert deze twee organisaties te bestrijden. En daar heb ik alle begrip voor. Israël heeft daar ook het volste recht toe. Als je kijkt naar 7 oktober, wat er is gebeurd. Er zijn nog steeds mensen gegijzeld in Gaza. Vanuit die actie. Ik heb daar gewoon alle begrip voor. En natuurlijk is het echt verschrikkelijk. Ik bedoel, niemand vindt oorlog iets om trots op te zijn. Maar dat Israël vanuit lijfsbehoud zo reageert, ja, dat begrijp ik volop. Hoe komen we hier op? De Haviken ben nou aan de macht in Israël. He? En dat brengt een diplomatieke oplossing net dichterbij. En daar zit het bij mij. Want ik jette van de week oud-premier Almert. En die vindt dit net proportioneel wat er nou gebeurt. Dus die schat in, je wordt het nog beroerder van. Hè? En dat komt uit Israël zelf. En dus daar zit het bij mij. Er moeten oren mensen
Ook in Israël zelfs aan de slag met de diplomatieke waai. Ik zou dat Lont ik graag reageren. Nou ja, kijk, 7 oktober viel Hamas Zuid-Israël. Vanuit Gaza, dus al die steden en die dorpjes eromheen vielen ze aan. 8 oktober begon Hezbollah vanuit het noorden. Dus aan twee kanten zat Israël klem. Vanaf 8 oktober tot dan een aantal weken terug ben er 8500 raketten afgevuurd op Noord-Israël. Ik ben van het voorjaar 2 keer ben ik in Noord-Israël geweest. Er binnen 80 tot 100.000 mensen evacueerd. Want Israël haalt zijn bewoners weg. Die zitten allemaal ergens in Israël, midden in Israël, in de hotels. Ik ging in een hotel slapen. Werd 80% van de mensen gewoon lokale binnen die daardoor op kosten van de regering met hun kindertjes in het hotel zitten. Waarom? Omdat die raketten elke dag maar komen van Hamas. Ja, maar dat is in Gaza net oors en dat is in Libanon ik net oors. Nee, maar Libanon... En dat zitten ze net in hotels. Nee, de mensen die daar op een vlucht binnen bij zitten net in een verhaal hotels. afmaken. In de 80er jaren hadden we ook al Libanon-oorlog. Toen bestond Hezbollah niet, hadden we de PLO er zitten. Toen het Israël tot die rivier toe, hij ze dat bezet houden. Toen het de VS uit wegwezen. Wij zetten een internationale UNIFIL-organisatie deel. Die zou vrede bewaren. En de voorwaarde was geen bewapening van dat gebied. Maar onder de ogen van UNIFIL is Hezbollah aan het bouwen gaan met wapendepots, met bunkers en raketinstallaties. Dat is type van Iran. Ja, natuurlijk, maar dat het UNIFIL wel accepteert. En er zijn echt wel resoluties aangenomen in de Veiligheidsraad over dat gebied, maar die wordt niet handhaafd. Dus de VN het ook niet handhaafd. Dus die had ook boter op het hoofd in Berlijn bleven. Dat had allemaal niet hoeven. Maar dat gebeurt dus wel. En wat moet je dan als land? Als je 8500 raketten om oren hebben, altijd 80.000 mensen niet normaal leven kunnen, dat bedrijven gesloten worden, dan moet je een keer optreden. En ja, het is hard. En ja, het is veel. Maar ze hebben met alle voorzichtigheid geprobeerd. Maar dat Hamas zich verschuilt in scholen, in moskeeën en overal. Hezbollah doet exact hetzelfde. Die zit ook in burgerwieken met hun raketwerpers, et cetera, et cetera. Dat is niet normaal, zo hoort het niet. Ja, je bent uitsprutsen, je ben ik christen, ik actief in de christelijke gemeenschap. Ja. Daar zit vrede als een belangrijk kenmerk boppen aan. Hoe kan je verdedigen je dat zo'n oorlog zo uit de hand rint, ik met jouw christelijke achtergrond? Als ik de Bijbel lees, staat het vol met oorlog. Israël die het zijn hele leven lang vechten moeten voor zijn bestaan. En dat ik dus, ik ben christen, ik ken de Bijbel dus vrij goed. En ik weet ook wat de plannen van God binnen met het land en volk Israël. En dan kijk ik dus nog weer met een andere bril als iemand die dat niet heeft. Dus ik kijk nog weer ook van die kant uit. Ja, dan is God had een geweldige belofte voor het land en volk Israël. En die zal tot zegen van de wereld wezen. En daar staat ook heel duidelijk in dat wie Israël zegent, zal zegend worden. Maar die Israël vervloekt, die zal vervloekt worden. Staat er ook in. En dat zie ik gewoon. Ik zie het gewoon gebeuren. En wat brengt nou die vrede dichterbij? Die het eigenlijk elke niet in het eerste toch wel. En wij christenen wachten op de wederkomst van Jezus. Maar als ik met orthodoxe Joden spreek, die wachten ook de Messias. En zij zeggen, tot die er niet is, zal er geen vrede komen. Dus ik ben aan die kant niet hoopvol. Tot dat moment aanbreken zal. En wanneer dat moment aanbreekt, durf ik niet te zeggen, dat weet ik niet. Maar we zien dat zolang Israël bestaan heeft, is er altijd strijd geweest. En die strijd zal er ook blijven. Wat een treurige conclusie. Dealio die, Harry Bevers? Nou, ik ben wel iets optimistischer. Omdat ik denk, ja, uiteindelijk wat je nu ook ziet gebeuren, het optreden van Israël, bijvoorbeeld richting het leiderschap van Hezbollah. Daar hebben ze natuurlijk bikkelhard toegeslagen de afgelopen dagen. Waarbij je hoopt dat ruimte geeft, ook binnen dat soort organisaties, voor mensen die, zeg maar, die drang om de staat Israël te vernietigen. Want daar begint het wel, hè. Daar blijf ik zeggen, daar begint het wel. Niemand, als iedereen gewoon Israël accepteert als een staat in het Midden-Oosten die misschien anders is dan de moslim- of islamitische staten, met een ander uitgangspunt, dan is er niks aan de hand. Maar de drang om Israël te vernietigen, daar begint het mee. En ik hoop dat, hoe vreselijk het ook allemaal is, er nu ruimte komt voor mensen die minder die drang hebben en meer ook de behoefte hebben om hun eigen volk, want die mensen lijden net zo goed onder Hezbollah en Hamas, om daar de ruimte te maken om ook inderdaad
te zoeken naar veel meer oplossingen die op vrede gericht zijn. Daar zit natuurlijk uiteindelijk, daar moeten we naartoe. Dus ik hoop dat dat een onderdeel daarvan is. En dat neemt niet weg dat elke oorlog verschrikkelijk is. Elk burgerslachtoffer is er één te veel. En Jan de Wietske zei net van ja, is het proportioneel? Ik vind het ongelooflijk moeilijk te beoordelen. Want dankzij de Iron Dome van Israël, het verdedigingsmechanisme tegen raketten, komen er van die 8500, maar zelden een aantal in Israël neer. Maar is dat er niet, dan is het natuurlijk het leed aan beide. Het is leed, dat blijft het. Maar ik hoop dat het iets meer ruimte geeft voor, ook bij Hamas en Hezbollah, voor de mensen die op zoek zijn ook naar een andere oplossing dan die er nu wordt voor nagelaten. Als de wapens worden neergelegd door Hamas en Hezbollah is het morgen vrede. Zo simpel is het. Moeilijker is het ook niet. Ook het probleem niet. Ja, ben je er wist van? Absoluut. Zitten ze in Israël net denken, laten we voor de zekerheid toch nog maar even. Israël heeft maar één belang, die wil in vrede wonen en leven. Want Israël kan ook niet zonder de Palestijnen. Ja, maar dat begreep ik. En dat is natuurlijk zeer respectabel. Maar wat Jan Wietske de Vries correct ik zei, van komende generaties, er is nogal bij safvolle haat. Ja. Begint er op te groeien in de richting van Israël, dat ideaal misschien wel verder voelt is als eer. Ja, het gekke is van met Israël, ik ken ontzettend veel Israëlische mensen, dat ik heb nog nooit haat bij deze mensen ontdekken kunnen. Als ik kijk naar mijn voorgeslacht, dan was er toch een bepaalde mate van, niet haat, maar naar de Duitsers. Hè, de moffers zouden we toen vroeger. Dat was er, vanwege wat ze in de oorlog in Nederland aan hebben. Maar dat voel ik bij de Israël, die hebben ook niet haat naar wat er in de Tweede Wereldoorlog. Het is heel bijzonder met deze mensen, die hebben dat niet. Ik merk het niet, ook niet bij hun. Zij willen maar één ding, ze willen een economie opbouwen. Ze willen een gezond land opbouwen samen met de Palestijnen. Want even in mijn vak, de bouw luidt compleet op zijn kont. Want die bouw die wordt allemaal uitgevoerd door Palestijnse medewerkers. Maar het wantrouwen tussen de partijen is zo groot dat al die bouwwerken liggen stil, omdat er geen meer zijn binnen. De boeren die in die Gazastrook prachtige kwekerijen hebben, tomaten, ja, alles groeit daar. Vaak met Palestijnse mensen uit Gaza. Maar die grenzen gaan dicht. Dus het is ook een probleem voor Israël economisch. En die willen graag met die Palestijnen verder. Maar er is nou een basis van wantrouwen. En dus er eerst een basis komen omdat dat je elkaar vertrouwen gaan. En dat is het een enorme deuk krijgen. Dat is heel internationale druk komen in de richting tot een oplossing. Dan zien er ook nog Amerikaanse verkiezingen voor door Jan Wietske. Ja. Maakt het van deze situatie wat uit van de kwaad het wordt? Dat denk ik wel. Ja. Ik denk dat de wereld, de wereld wordt vol instabieler als Trump aan de macht komt. Die is onvoorspelbaar in die zin. En er binnen nou natuurlijk enorme diplomatieke netwerken, volle meer wat wij ooit een beetje zicht op hebben. Dus ik denk dat een heel soort verschil uitmaakt gaat. Ja, laten we hopen dat het goed aanrint en dat die vrede, die het Safir vod ligt, dat die toch wat dichterbij komt. Dichterbij is het volgende onderwerp. Ze hebben de mensen in Groningen zoveel beloofd hadden. En ook met deze spoorlijn, ja, dan denk ik van zet het dan deur. Ik vind dat ze gewoon op de wand moeten, want er is wel vraag naar. Het gaat altijd zijn, hè? Politiek is heel betrouwbaar, dat blijkt wel waar. Als de Randstad om iets vraagt, dan voordat ze de vraag afgesteld hebben, is het er al. Nederland is alleen maar Noord- en Zuid-Holland. Voor de rest is het allemaal aanhangsel. Zo zit dit wel in Oekwanden. Zo stekt de politiek hier, al hier in Oekwanden. En daar kunnen we niks aan verhoren. Het zal ik altijd zo bloeien. Ja, je hebt de Lelylijn op de Vreedsmerk in de meesten het idee van het komt er toch net van. Het is nou het verhaal dat het volle duurder wordt. Het plan lijkt dan misschien op tafel, maar dat is natuurlijk het opstapje naar het volslijn afschitten van de Lelylijn. Komt hij er of komt hij er net? Harry Bevers, Tweede Kamerlid voor de VVD. Nou, als ik die voorspellende gave had. Nee, kijk, ja, ik heb natuurlijk ook het nieuws gezien, alles eromheen. Kijk, wat de staatssecretaris heeft gezegd van, hij wordt naar verwachting een stuk duurder. Nou, dat is niet voor het eerst met grote infrastructurele projecten. Vanaf het begin af aan is er is 3,5 miljard door het vorige kabinet opzij gezet als eerste
zeg maar, als eerste bijdrage aan het realiseren van de Lelylijn. Dan ga je een aantal dingen onderzoeken. Er wordt gekeken naar tracés. Wat is het beste en wat zijn de kosten? Nou, de kosten zijn opgelopen. Om heel eerlijk te zijn, dat verbaast me niet. Want je weet dat soort dingen gebeurt. En de zaken worden duurder. Bepaalde beslissingen. Het ene tracé is duurder dan het andere tracé. Hè. Dat heeft ook te maken met ondertunneling. Met ik zag viaducten, aquaducten, alles erbij. Dus wat mij betreft blijven we als Friesland, Groningen, Drenthe, Overijssel in ieder geval gewoon ervoor gaan. Kijk, ik las op een gegeven moment dat er in Groningen al iets gecanceld was, want het zou wel niet doorgaan en het werd toch te duur. Ja, sorry, maar als je nu al de handdoek in de ring gaat gooien als provincie... Er waren van u Den Haag ik al suggereerd van als het trokje, dan zullen de regio's daar steviger om bijdragen, maar als wat ze nou van de hoel winnen. Ja, maar dat kan ook niemand verbazen. Kijk, het is een project wat zowel vanuit het Rijk als vanuit de regio's als noodzakelijk wordt gezien. Zo hebben ook volgens mij al die partijen in hun verkiezingsprogramma's dat ook gedefinieerd. Dus dat er een bijdrage gevraagd wordt of een hogere bijdrage, dat is logisch. Als het duurder wordt, zal ook het Rijk of Europa meer moeten gaan bijdragen. Dat zullen we allemaal met elkaar moeten bekijken of we dat kunnen en willen dragen. Maar ik wil niet bij de eerste... dat gevoel van nu de handdoek in de ring gooien, absoluut niet. We moeten nu gewoon wel verder met dit traject. Zuidwest-Friesland, is die ik vader onlis van de Lelylijn? Ja, wij zitten ook in... we lezen er net aan. Maar we hebben als Friesland Maalkoor... kunnen we hier een heel soort baat bij houden. Dat op een toeke manier spelen met z'n allen. Nou, dus ik vind, wij moeten elkaar in Noord-Nederland goed beet houden... en het vooral net op je aan bliksem. En je wil ik wel Tadeboesen. Meer Tadeboesen als het plan. Nou, daar is ook een brief voor in te maken hoe we dat in Friesland allemaal kunnen zorgen. Maar we moeten nou ook even de bal bij het Rieke lezen litten. Elke keer heeft een moeilijk vol van elke regio telt. Dus we willen meer investeren in de regio's om juist gelijke kansen te hebben in het hele land. Maar in het Westo-Wennest. Maar dezelfde kansen op ontwikkeling gaan. Nou, het noorden is een heel schoft achterbleum, maar die infrastructuur, die Lelylijn, daar vreven we nou al generaties om. Het is ook een investering die generaties mooi vooruit kan. Dus ik denk, houd het nou vast. Dus hij zei altijd, de prijzen liggen bij de streek. En we zijn al lang net bij die streek. Dus vooral nou net op je aan. Maar elkaar beter houden. Want wat ik aankom, is dat aanstaan we de koude rekkensompjes maken. En dan wordt zijn, die Neder-Saxenlijn kan wel. Dan doen we die eerst maar. En dan zullen we de Lelylijn scoren even op een lange baan. En dat zou ik een hele dal net een goede ontwikkeling vinden. Je ging naartoe een brief die je aan het opstellen weer. Wat zit daarin? Daar ben ze maar aan de gang. Hè, van hoe we met die ontwikkelingen zorgen van de Lelylijn. En de bijdragen die er voor elke keer in zitten. Dus daar wordt aan werken. Maar en zit daarin van wij willen wel meer van uw rekening nemen zodat het wel trokjet? Nee, dat zit er net in. Nee, dat gaat dan puur om projectkosten. Hoe kun je dat al hier nog verder brengen? Maar we zijn al lang net klaar. Dit is een eerste set. Nou, er een berekening die nou maar we net zo gauw opjaan. En in het licht van alle investeringen die er in Nederland plak vinden, dan is dit erin werd het Noorden nou eindelijk een keer recht op had. Ja, nou is net zo dat ze in het Noorden al die hoera roepen altijd over de Lelylijn gaat. Daar ben ik heel wat mensen die zitten van ja, maar dat is een ontasting van het landschap. We hadden het helemaal net nodig. Het had vooral weer voordelen voor de mensen die het in de Rhône steden. Wat hebben wij daar doen? Hoe zijn jullie in die discussie rond? Als ik het allemaal zie, dan ben ik ontzettend voorstander van het aanleggen van die Lelylijn. Waarom? Ik herhaal de argumenten van Jan de Wies. Nou, dat hoeft niet, hè? Dan onderstreep je dat gewoon. We hebben dat gewoon nodig als Friesland. Als we kijken, we moeten naar het totale plaatje in Nederland kijken. Ja. Dan hebben wij hier echt behoefte dat wij goede infrastructurele verbindingen krijgen. Met name qua spoor. We weten allemaal, we moeten een beetje af van die auto. Of we moeten elektrisch rijden. Maar als er een goede spoorverbinding is. We hebben in het voorgesprek hadden we even over jouw functie in Den Haag. Regelmatig op en neer moet. Dan is het van levensbelang dat die verbindingen uitstekend worden. En dan moeten we niet alleen naar die centen kijken. Als ik kijk, ik ben zakenman, hoeveel geld in Nederland weg wordt aan projecten waar ze van, is dit nou wel zinvol? Kijk maar
de verbouwing van het Binnenhof. Ik weet niet hoeveel miljard daar naartoe gaat. Daar piept niemand Ik wil over. het niet eens weten. En dat het zoveel duur wordt, piept niemand over. En dat wordt gewoon in mijn beleving... Ik wil niet zeggen tegenwoordig geld, maar mooi. Arjen Lubach die gooide van de week, ik geloof dat hij het weer, nog een oorpunt in de strijd. Die zei van nou, hebben al je viel we eigenlijk wat schaamte naar hoe het Nederland met grensland omgang is vanwege de aardgaswinst. Er is van alles in dit land, ik op infrastructuurgebied, van online, nou steekt Grens zelf de vinger op van. Wij willen graag een lijn. Hij zei ja, maar het geld is op en dan willen mensen zelf mij betalen. Politiek niet te verkopen. Dat is het eigenlijk, hè? Dus Schaffering van de regio. Nou, vind ik zeker. Dan is de regio Broek als een win geweest, letterlijk. En wat er wat waarom jong worden. Wat u zegt alle, wat heel Nederland mooi vooruit helpt. Ja. En dan is het in één keer de hand op de knip. Dus Joop zit in Den Haag. Joop kan er wat ontwaan. Ja, ik weet ook niet of kijk, dat besluit is natuurlijk gewoon nu nog niet wat er gebeurd is. Is dat die staatssecretaris heeft iets gezegd over de tracés, over de kosten, over dat het inderdaad duurder wordt. Ja, daar moeten we mee aan de slag. En we moeten kijken wat we vanuit het noorden daar aan bij kunnen dragen. Dat zal van alle partijen die betrokken zijn wat vragen. Uiteindelijk... Maar dat argument van er is een ereschuld van de rest van het land in de richting benamen naar grens. Ik weet niet of dat... Nou, vind ik lastig. Ik vind wel, als je kijkt naar elke regio telt, dat we ze ondertussen wel inderdaad hebben moeten constateren dat de regio's in die zin meer aandacht en meer geld nodig hebben in vergelijking met de rest van het land. Kijk, dat er een ereschuld is in Groningen. Daar zijn een aantal dingen over gezegd. Maar de Lelylijn gaat verder dan alleen Groningen bereikbaar maken voor de rest van het land. Het gaat over een extra verbinding vanuit het westen van het land. Dat niet als er iemand dat er in Zwolle iemand hoest, dat heel Noord-Nederland onbereikbaar is met de trein. Want dat is gebeurd. Hè. Ik kan mij nog culturele hoofdstad herinneren. De stad was vol, 400.000 mensen. En er ging bij Zwolle iets mis en niemand kon er meer bijna weg. Nou werd dat goed opgelost. Maar dat soort dingen moeten we gewoon niet hebben. Dat geldt voor Leeuwarden, Heerenveen, Drachten, Groningen. En vervolgens de verbinding naar Noord-Duitsland. Dus het is veel meer dan alleen de ereschuld aan Groningen. En wat mij betreft staan we nu op het punt van... we weten nu een aantal dingen verder. Dat was ook de verwachting. Er moet uitgewerkt worden, er moet gekeken worden wat er vanuit Brussel komt. En natuurlijk, op enig moment komt er een plan op tafel met financiële consequenties, waar Rijk, provincies, wellicht gemeenten ja of nee tegen gaan zeggen. En dat is pas het. Maar om nu bij het eerste bericht van de staatssecretaris te roepen van de Lelylijn komt er niet. En nee, dat gaat me echt veel te ver. Vol gas vooruit. Maar stel je voor dat het Safir komt en hij wordt online. Dan hebben we er personeel van nodig. Mensen die dat waan kennen, die technisch binnen, die groenwerker binnen, die het neer maar op. Die we verder in de bouw ik nodig gaan, want we willen 100.000 woningen in het IR bouwen. Ben ik nog net echt ontdaan. Daar kan je een pad misschien nog van in een fabriek doen. Maar hebben we de meesten wel nog om zoks te bouwen? Of maar we de grenzen wie het hier zetten en elk dietje maar werkje wil vanuit het buitenland hierheen, want anders schrijven we het net varten waar. Nou, ik denk in praktische zin dat wij nog steeds genoeg meesten hebben. Als we zien in onze sector de bouw, hebben wij voldoende capaciteit om de productie op te schroeven, ook nog wel. De systemen worden slimmer, er wordt meer prefabriceerd, we kunnen veel meer uit onderneming realiseren. Kortom, ik denk dat het personeel om het te maken, de Lelylijn bijvoorbeeld, is geen probleem. Dat is er wel. En al die ambities die er binnen voor nijbouwprojecten, dat hoeft hem, Jerk Joos, is net vast te zitten op het tal meesken dat beschikbaar is. Nee, als we kijken naar alle knelpunten in Nederland, we hebben nou een financieel knelpunt, noemen we de Lelylijn, maar als we kijken naar onze bouw, hebben we het misschien straks al over, ben er enorm veel knelpunten die bouw... Nou, ik voel daar nou vooral hoe erop praten. Ja, nee, dat is natuurlijk, Nederland is dat zie je met de Lelylijn ook bemerken, als die al vergund wordt. Moet je kijken hoeveel procedures je door moet voor je dat allemaal voor elkaar hebben, dat die er ook echt looit. Het is een maar het kabinet is nodig om dat al hier... Ja, maar die kan er niks aan doen. Dat is een systeem in Nederland worden. Dat is een enorme brei van regelgeving. We hebben met je al in zitten. We hebben bewust of onbewust verkozen hebben. Maar we hebben er wel met te krijgen. Als je een bouwvergunning nodig hebt voor een huis of voor een project, dan moet je al die stappen langs.
En dat is een enorme hoeveelheid. En dat probleem is volle groter als dat van het tal van de meesken. werkgelegenheid en het financiële probleem. Ja, zo zie ik het. Nou ja, dat bouwen. Mij er bij hem lekker gebouwd worden? Ja. In Zuidwest-Friesland? Ja. Zo, en daar hebben we, dan neem het maar een soort oorvalsplan. En dat mij Snit, Ljouwert, Drachten, Heerenveen, Bizerwer, mijn salmiakje in Friesland. Daar haal je dokken maar zitten, hè? Nee, maar Ziekenhuisalwijk. Nee, maar daar zitten op dit stuit de verzendingen en daar is een aanbod. Ik kon de voormalige minister Hugo de Jonge dat we begin van dit jaar. Om 50.000 extra woningen bij te bouwen. En daar staan wij ook voor. Want wij hadden die woningen ook nodig. We hadden inwoners nodig om al die verzendingen ook in die Lietse dwarpen eromheen op peil te houden. Dus wij moeten heel bot om die grote stedelijke netwerken denken. En daar moet echt gebouwd worden. En in de dwarpen een stritje erbij en in de grote steden. Bij u geen enkel dwarp zit op slot. Dus daar werd ruimte is. En dan zullen wij altijd eerst naar inbreiding. Hè? Dat doen wij ook in Snit trouwens. Want we hebben best nog binnenstedelijke echt ruimte. Bij ons is het Haringsmaland. Dat is de boeteskill Roane die we nou invullen. Maar binnenstedelijk hebben wij echt een soort ruimte om nog te bouwen. En dat geldt ook in de dwarpen. Dus we kennen volle toeker wezen, maar splitsen van woningen, hier en daar optoppen. Creatief wezen, het hoeft niet net te wachten op de lelielijn, want die daar ben wel behoefte er nou al. Ja, maar die lelielijn helpt dus enorm om die ontwikkeling te stand te krijgen. Dus het hing het malko geer. En als wij dat net doen, dan zet de verskraling terug in Friesland. En daar ben ik ook griezelig benauwd voor. Daar moeten we echt om denken. En daarom hebben wij groei nodig om die verzendingen, werd wij Zagrutsko binnen, zeker in de Zuidwesthoeken, maar dat je ook in de eerste hoeken, om die verzendingen, Liekers dwarpshuizen, om dat alle jaar op peil te houden. De regio telt, maar als het gaat om huizenbouw, is toch weer de visie vooral terug het kabinet rjochten op de Ronestad en de gebieden daaromheen, toch? Nou, volgens mij niet. Volgens mij is er best wel wat gedaan. Hugo de Jonge heeft ook een aantal bezoeken hier in Friesland afgelegd. Er is... weet ik dan zelf, omdat ik in Leeuwarden woon, zijn behoorlijke plannen zijn er ontwikkeld. En het is natuurlijk duidelijk, ik ben dat met Jan Wietske eens, dat je natuurlijk in eerste instantie kijk je naar het stedelijk gebied. Dat wil overigens niet zeggen, want er is ook binnen de dorpen gewoon heel veel behoefte aan nieuwe woningen. Al is het maar inderdaad om om de dynamiek van de dorpen, de meanskip, om dat goed op orde te krijgen. Om mensen daar ook te houden. Dus helder, niet alleen stedelijk gebied, maar dat daar in eerste instantie de concentratie ligt van nieuwbouw, is ook denk ik logisch, inderdaad. Binnenstedelijk bouwen. Kijken wat er nog aan uitbreidingen mogelijk is. Dat ene straatje her en der erbij, dat gaat ons niet helpen. Het gaat om grotere aantallen. En ik ben het met Lont zeer eens. We hebben daar wel een paar uitdagingen die misschien nog niet zozeer op het personeelsgebied liggen. Hoewel ik altijd roep van hoe meer waardering we voor de vakmensen van het mbo hebben, hoe meer dat oplevert. Maar dat is een zijspoor. Maar qua procedures zit er her en der echt nog wel wat. Ik heb begrepen dat men altijd zegt van plan tot de sleutel overhandigen, dat wel eens 10 jaar kan duren. Ja, dat zijn termijnen die we met alle respect, die kunnen we niet meer verkopen. Ik weet dat het kabinet ook gaat kijken of dat soort termijnen echt gewoon aanzienlijk te verkorten zijn. En benamelijk toch mensen die ten jonken of der efterwijnen en altijd maar bezwiermeidje kennen om de rugten daarvan wat te beheinen? Nou ja, ik weet niet of het recht te beperken is. Want we hebben nu eenmaal een systeem in Nederland waarin we van inspraak, van bezwaar, dat kan allemaal. Maar de termijnen die daarmee van toepassing zijn, die zouden we wel natuurlijk gewoon, zonder dat we nou direct de rechten beperken, maar wel gewoon kunnen verkorten. Ja. En dat vraagt wel wat van de overheid. Zowel, die maakt het met minder ambtenaren doen? Ja, zowel gemeentelijk, provinciaal als op landelijk betekent dat wel inzetten daarop.
Maar mijn ervaring is, ook uit de tijd dat ik in de gemeenteraad in Leeuwarden zat, dat daar ook het besef wel is dat hoe meer je het kan bekorten, die periodes, zonder dat je dan het rechten van mensen gelijk gaat inperken, maar wel zegt van moet het nou per se 8 weken zijn of 14 weken, of kunnen we dat gewoon toch iets verkorten? Ik denk dat daar mogelijkheden voor zijn, zonder dat je direct rechten beperkt. Ja, en de realiteit is wel, en daar heb ik geen antwoord, niet direct een antwoord op. Kijk, je ziet ook wel steeds weer dat er gerechtelijke procedures worden opgestart. Dus we moeten ook gewoon kijken van, wie neemt nu uiteindelijk het politieke besluit? Daar hebben we in Nederland de democratie voor. Gemeentelijk, provinciaal, landelijk. Dus we moeten daar wel goed naar kijken hoe we dat inrichten. Maar de termijnen vind ik echt belangrijk. Je wilt dan net tussen de regels terug nou zeggen van, en de rechter moet hem er net mee bemoeien? Nee, dat zeg ik absoluut niet. Maar misschien is het wel mooi, want wij binnen maar Lietse Keerne om een pak dwanen. Dat zit je helemaal op de Sjen als er maar een dorp, maar de Meerskip, daar een snelle procedure komen kiezen, maar dan moet ze het wel maar ook eens wezen, hè? Ja. En dan moet ze ook wat gunnen. In een meerskip. Maar er hoeft maar niet een dwarsbongel bij te wezen. Maar dan kunnen wij heel vlot. En dat nemen wij de Lietse Keerne aanpak. Ja. Dus daar ben we ook wat mee aan het experimenteren. En dat kan helpen. Maar dan haast dus wat ik nou een weerbare meerskip neem, die dat ik onken. En die het malkoers zeggen, dit mijn uitzicht verhoort er wat terug, maar in het belang van het algemeen. En ik vind ook dat de BNR wij maat kennen, we doen zo. En dan moet elkaar in helpen gaan, want anders komen we er net uit. Want dan is het heel tijd oerhietje en oermeerskip en zo werkt het net. En daar hebben wij nou aan het ziekje. Het kan wel, want een aardig voorbeeld is hoe dat in Leeuwarden is gegaan met het Cambuurstadion, waardoor in eerste instantie door wethouder Dijnem en daarna door De Haan heel veel is geïnvesteerd in praten met de omgeving, heel veel gesprekken, ook vanuit de gemeenteraad. Uiteindelijk zag je daar dus, door daarop te investeren, en dat bedoel ik met dus ik bedoel absoluut niet het inperken van rechten, maar als je mensen op een goede manier betrekt. Wij hebben daar gezien in Leeuwarden dat er dus maar heel weinig bezwaar kwam. Eigenlijk minimaal. Dus het kan wel, maar het vraagt iets van jou als overheid. Ja, het had de sportieve prestaties nog net echt positief beïnvloed. Dat kan de overheid niks aan doen. Dat komen we vanzelf. Ik zou dat we nog maar een minuut of 3 hebben. En ik voel toch nog wel een paar zaken even onder water gaan. Bigelieks van de week zeggen minister Wiersma toch wat in de hoeken komen vanwege problemen met de veeprikkers. Wie minister Faber en de spriedingswet, Fleur Agema in de regioziekenhuizen, staatssecretaris Jansen en de minder uitspraak, Matlener en de tolheffing. Hoe vind je, Janne Witske de Vries, hoe het in Den Haag gaat? Nou ja, het is juist gewoon dat er ook griezelig wend worden met onder de rollen. Maar hij heeft er vertrouwen in. Dit is toch al je amateurisme? Ja, maar ik gun is lang gewoon een goed bestuur. En ik belang bij toch continuïteit dat de zaken trotzet worden. En daar zit ik vooral uit te zien. En ik vind elke keer moet leren. Nou, er is een heel soort leertaal rond de week. Ja, maar het kabinet is geen stageplak. Ja, maar als je minister was, dan mag je wel even aan die rol wennen. Het zijn nou hele harde lessen deze week. En we zullen zien hoe dat oppakt wordt. Heb je ook wat fiducie in de levensduur van dit kabinet? Ik hoop het voor Nederland van harte. Deze stilte zei ik nog trouwens. Ja, ik hoop het echt van harte. En we hebben een solid bestuur nodig. En ik heb best wel vertrouwen in Dick Schoof. En wat jij ook net zei. En ik hoop van harte dat ze echt het landsbelang voorop zetten. En ons helpen om vooruit te komen in Nederland. In plaats van ruzie stoken in politiek gewin voor eigen persoon of wat dan ook. Maar ik hoop echt dat het landsbelang. We moeten met elkaar vooruit in Nederland. Dat de boventof voor het kabinet wordt. Ja, en misschien is wel de zegen dat al die peilingen uitwijzen dat als er naar verkiezingen komen, dan wordt het nog volle minder. Dus ik geloof misschien dat niemand daar behoefte aan heeft. Van de bestuurder van het land. Ja. Ik bedoel, de kiezer had altijd gelijk. Wat mij betreft moet dat het uitgangspunt niet zijn. De kwaliteit van bestuur, goed bestuur. Nederland heeft dat echt, denk ik, nodig. Continuïteit. En ja, af en toe is het tijd om even te wennen. Maar we moeten wel aan de slag. En dat moet wel gebeuren.
Wij kennen er alle weekend in het Nijsforum over praten wat er in Den Haag gebeurt. Onder oren met de Frieske vertegenwoordigers daar. En we vinden het fijn dat ze altijd ree binnen om ons te komen. Dus Harry Bevers, tweede Kamerlid van de VVD. Dank u wel voor jouw bijdrage aan het programma. Dat hield ik voor Arjan Lont. Mooi dat jou erbij weer. Kon mij praten over de bouw, maar ik zeker over Israël als consul van dat land. Ik dank u wel dat jou er weer in. En Janne Wietske de Vries, de komende zij hier ben we nog net van jou als burgemeester. En waar weet skooi ik nog eens vaker hier doen bij het forum. Dank u wel. Dit wie het Nijsforum van Joert en dit wie dus Bureau de Vries van Joert. Wat het jaren wil. We gaan jong nog in de verhelding en we binnen ik als podcast nog een noffelijke middag en graag ontjen.